welke richting zijn absoluut de knapste meisjes? Maar geneeskunde. Geneeskunde, waarom is dat? Dat zijn slimme grieten, dat zijn lekkere grieten, dat zijn gewoon goede grieten. Wat maakt de rechte meisjes zo aantrekkelijk? Ze zijn altijd mooi gekleed, elegant. Ja, die weten gewoon hoe dat ze moeten presenteren. Hè. Dat wordt gewoon op een serveerbladje aan, in de les. Ik studeer goed. Allemaal blond, mooi meisje. Blond, fake blond kan ook, maar blond is gewoon blond. Psychologie, dat zijn bitches, man. Psycho bitches. Kinky bitches. Kinky sex, ook. Daar houd je vanaf van? Ook wel. Met zo'n choken en zo, snap je? Ja. Als ze niet willen choken, dan... Dan is het niet eens de moeite. Gedaan. Het is gedaan. En context, geil, ook wel. Doe ik soms, niet altijd. Wat vind jij van de meisjes hier in Leuven? De ene avond, top. Andere avond, dat is zoals met de voetbal. De ene match kunnen winnen, de andere match niet. Maar het groep T, alleen maar lekkere wijven. Als je chemie komt studeren, je zit met 13 in de klas en 15 mega baddies. Zo, ik zweer, gewoon komen, maat. Talent heel kunt. Veel mooie meisjes in de aula. Ik studeer geneeskunde, maar ik ga liever in het aantal kunnen zitten. Heb je soms al zoals een aula crush gehad ofzo? Ja, maar gewoon, elk meisje dat ik zie, ik heb een crush op. Gewoon, ja, insane. Ik kan niet kiezen. Het is precies een sterrenrestaurant. Mijn prof, amai. Uw prof? Ja, ja. Een crush van je prof? Die mag mij wel eens komen bezoeken, zo. Heb je al zoals een move gemaakt ofzo? Ja, ik was zat, hè, ja. Ik kon een moeilijke move maken. Hoe zou jij je prof proberen te fixen? Ja, kijk, wij moeten in ons ondergoed gaan staan, hè. Ah ja. Ja, dan het prof ook, hè. Oké. Okay. Ja, mijn prof. Tilleman van rechten. En hoe pak je dat aan als je zo'n knap meisje zit in de aula en hoe wil je die fixen? Dan gewoon naast gaan zitten en Netflix openzetten. En dan zit je gewoon mee te kijken en dan moet je gewoon het gesprek beginnen. En dan Netflix en chill. Dat is zo daarna, hè. Ik wacht tot de les gedaan is. Oké. Dan ga ik naar voren. En dan zo. Dan komen ze naar mij en dan zeggen ze, ja, we hebben een vraag aan de prof. En dan zeg ik, ik ben de prof. En dan doe ik deze. Dan zeg je van, ja, ik ben ook zo taal, ik kan goed Frans. Hola. Ik heb een mooi Frans accent. Zo'n meisje nog wel sexy. Ja, mijn liefje zijn het gewoon ja of nee, zo aankruis. Oogcontact maken. Ah, oké, okay, zo'n beetje sexy oogcontact. Kunt je dat goed? Nee. Hoe zou jij een meisje fixen vanavond? Probeer eens bij haar. Wel, ik ga niet te veel fixen, want ik heb een vriendin thuis. Kijk, Marietje, dat is voor u, hè. Zet dat er maar op, hè. Kaar DM'en. Maar hoe weet je wie dat is? Je zit hier in de aula. Hoe weet je wie dat is? Ah, zo, via. Je gaat gewoon kijken naar... Je hebt connecties, oké. Okay. Ik ken een paar mensen daar, dus ik ken een paar mensen daar. Zeg van, ah, okay. Ik ken haar achternaam, ik ken haar voornaam. Oké. Okay. Die dat, in binnen 2, DM, klaar. Een aula crush, hoe zou je die fixen? Dikke tata, F-cup. Is al veel gelukt voor u? Ja, misschien wel. Oh, wat was dat daar? Ik heb dat niet gehoord. En dan gaat zij mij de notities uitleggen en dan kom ik dichter en dichter. Ja, dat is een subtiele aanpak. Zo, sorry, ik hoor je niet en dan kom ik dichter en dichter. Het werkt al wel bij mij, zo. Ik zeg gewoon, hey, baddie. Hoe is het met de aromatische chemie? Aromatisch dit, aromatisch dat, voel deze aromatische dingen, je weet toch? Ik neem die gewoon mee naar mijn kot. Die was gewoon keiknap, hè. Toen kwam die ineens mee, hè. Gewoon hier in het archief, Schuurpaleis. Vol een bak, ja, jongen. Wat is uw allerzotste verhaal in Leuven? Daar gaat mama niet blij mee zijn, denk ik. Mama ziet deze niet, maak je geen zorgen. Oké, dat is goed. Ik ging met kameraden in de zuipen. En ik kom er echt een zieke baddie tegen. En ze was 58 en ik zei, hey Pascalke, ik heb een groot kont, kom slapen Pascalke. Ik heb Pascalke nog een paar keer gestuurd, maar Pascalke wil het niet meer weten van mij. Hoor. Pascalke had een zoon van 21, ik ben 19, dus ik regel die shit, hè, maat. Mijn eerste avond was hier ontmaagd in Leuven. Veel gezopen. Ik heb net een tattoo laten zetten. Oké, dus je ouders weten niet van die tattoo? Die weten van niks. Love je ouders. Love you ouders. Hey, zijn van zijn dreigen. Wat wil jij vanavond nog voor je verjaardag? Pussy gewoon, in meerderheid. Vandaag een tattoo laten zitten. En weet die ouders al? Ja. Ik moet even zeggen nee voor de camera, schapje. Ja. Zo, nee. Leuven was te aantrekkelijk, want Leuven is de shit, mannen. Is Leuven shit? Hey!